Hallo iedereen en welkom in deze video waarin dat we gaan kijken hoe dat het zit met de mannelijke energie. Waar gaat de mannelijke energie in het collectief doorheen? Wat zijn de schaduwen? Wat zijn de valkuilen? We zien wel wat er doorheen komt, wat de boodschappen zijn dat we mogen, die we moeten weten, wat dat we moeten delen. Kijk ook zeker naar de vrouwelijke energie, want zoals je weet hebben we elk de mannelijke en de vrouwelijke energie in onszelf. En het is belangrijk dat we die beide energieën leren op een goede manier en een gebalanceerde manier gaan gebruiken. En in de vrouwelijke video-energie, hoe moet ik het gaan zeggen, ging het ook over die balans. Dat zou zeggen, als je dat niet gezien hebt, misschien best eerst naar die gaan kijken. Dan gaan we van daaruit weer verder. Wat is hetgeen, ik ga het zo nemen, want het is een grote kaart, dat de mannelijke energie nog te weten over de mannelijke energie op dit moment. Aan het vragen wat er nog zijn. De mannelijke energie zat, ik zou bijna zeggen, in een hoekje opgesloten in zijn of haar huis te treuren om de verloren gegaane energie dat ze kwijt zijn aan het manifesteren van hun dromen en hun wensen. Alleen was dat niet op de manier zoals het vanuit de hoge bewustzijn gebeurd is. Dus vanuit de oude manier. En dus komen ze, of zitten ze nog, we gaan zien wat de rest geeft. Maar dus dit was waar ze in zaten. Te treuren. Vrede proberen te zoeken met hun eigen vrouwelijke energie. Maar je ziet, ze is gesleurd, is wat verstopt. Dus ja, we zien. We gaan eerst eens zien wat de rest geeft. Dus ondanks het feit dat ze hier onderliggend aan het treuren zijn, en dat is waarschijnlijk ook hoe dat het zich toont in de realiteit, zijn ze eigenlijk wel bezig met die eenheid. Eenheid tussen mannelijke en vrouwelijke energie in zichzelf. En ik hoor ook eenheid tussen zichzelf en een liefdespartner. Maar hier zie je ook die 4 van kristallen. En deze was de 5 van kristallen, dus dit is eigenlijk die erna. Dus, oh my god, zie je dat eronder ligt? Hier, de 10 van kristallen. Dus volledige vervulling op elk vlak. Dus wat je ziet, dan zie je de man in echt, die, als je het zo zet, zit hij nog echt in zijn cave, in zijn grot. Met zijn werk, zijn vruchten, alles wat hij gecreëerd en gemanifesteerd heeft. Misschien zelfs een huis, maar je voelt zich er niet thuis. Want het ligt ondersteboven. En wat is de laatste? De maan. Oké, en vandaag zijn we ook donkere maan. En schorpioen. Dat verklaart natuurlijk heel veel. Ze zijn eigenlijk een beetje onderhevig aan de energie van de maan. En natuurlijk het 11-11 portaal. 11-11, hè? Die eenheid daarin. En wat is er gebeurd door de energie van het 11-11-portaal in samenwerking met de energie van de schorpioen donkere maan vandaag, zorgt ervoor dat ze zodanig geconfronteerd worden met hun eigen diepste emoties, hun eigen ontgoochelingen, omdat hetgeen dat ze in gedachten hadden en wilden gaan manifesteren, dat eigenlijk niet hetgeen gebracht heeft doordat ze wilden, eigenlijk die van binnen die eenheid, geluk, zoals hier het. Heel veel kristallen, dus geld, overvloed, al geen wild. Nee, in tegendeel, wat heeft het dan gebracht? Gewoon nog meer naar de diepte, meer naar die schaduw. Maar dat heeft ervoor gezorgd dat ze wel gingen gaan leren over de verschillende elementen van het leven, van manifesteren, van zichzelf vooral. En kijk goed hoe dat er dan komt. Een nieuw begin. Een nieuw begin op in de realiteit.
Mooi. Wat zijn nou de grootste dingen, de grootste schaduwen dat de mannelijke energie op dit moment nog steeds tegen aanloopt? Dus je gaat zien in je eigen mannelijke energie, ga je misschien niet de behoefte hebben om te communiceren met mensen. Of ga je misschien niet het gevoel hebben van dat je nu moet actie gaan ondernemen. En dus daarom dat ik ook zei, van kijk goed in de vrouwelijke energie. Welke boodschappen dat er daar komen, want die werken natuurlijk samen. En dat is oké, dat is volledig uitgelijnd. Dat is ook de bedoeling. Waarom? Omdat het collectief gestuurd en geduwd wordt om dingen anders te gaan doen. Dingen die niet meer werken vanuit die oude energie, van die vervormde mannelijke energie, maar dus wel vanuit die eenheid met die vrouwelijke energie. In eerste instantie vrouwelijke energie in zichzelf. Wat zijn de schaduwen dat de mannelijke energie nog doorheen aan het werken is? De mannelijke energie is heel veel angsten aan het loslaten. Angsten dat hij heel lang heeft weggeduwd, maar die dus door de donkere maan nu nog meer naar boven komen. En ook daar helpt het niet vanuit de vrouwelijke energie om te vertrouwen. Omdat uiteindelijk de mannelijke energie echt moet er gaan inzetten. Het gaan voelen om het verder te kunnen leren en ervaren. Oké, ik hoor dat het genoeg is. Wat hebben we hier? Emotions, ondersteboven. En control of self. Ja, dus de grootste schaduw dat ze nu tegenaan lopen, is dat ze eigenlijk zodanig overweldigd zijn door die emoties. En dat ze zichzelf proberen te controleren. En vandaar, als je bijvoorbeeld met een tweelingvlam in communicatie bent, of normaal gezien in communicatie, en nu blijken ze weer wat verdwenen te zijn in hun grot, of ik zou eigenlijk beter deze tonen, dan heeft dat te maken. Omdat ze zodanig overweldigd zijn door hun eigen emoties, dus door hun eigen vrouwelijke energie, dat ze jou dan nog niet mee extra willen belasten. Oh, en we zien hier de Empress. Oh my god, zo mooi. En de vrouwelijke energie video kregen we de Emperor. En hier krijgen we de Empress. Dus de mannelijke energie is eigenlijk aan het leren om zijn eigen Empress verder te gaan ontwikkelen. En ook te gaan vertrouwen, hoor ik. Want dat zal niet alleen overvloed en uiteindelijk dat weer stappen brengen en actie en zo. Het gaat heel veel groei brengen. En dan hier hebben we code en ligt ondersteboven met puzzel, synchronicity en coincidence. Dus de mannelijke energie is nu op dit moment naar binnen aan het gaan. Ik heb dat al vaak gezegd, wanneer je je tweelingvlam niet hoort of de mannelijke energie niet hoort, dan mag je er eigenlijk vanuit gaan, zeker als je al in communicatie was natuurlijk, maar anders ook, dat ze doorheen een nieuwe fase gaan. Dus ze gaan doorheen een diepere groei. Met als bedoeling dat ze dan uiteindelijk kunnen samenkomen tot die eenheid. Eerst in zichzelf en dan in de connectie. Oh my, wow. Het is allemaal zo logisch, maar als je in de realiteit plots merkt, want kijk, we zien ook de Sphinx-kaart. En de mannelijke energie is echt aan het herreizen in een hogere versie van zichzelf. Als je naar de realiteit kijkt van, nou ja, ik hoor niks meer en ze ghosten mij weer en wat dan ook. Als je het gewoon zou gaan interpreteren vanuit wat heel veel mensen doen, en dus niet vanuit de zielsconnectie, dan ga je denken van, ja oké, ik moet dat hier gewoon achter mij laten, en dat is gewoon allemaal verzinselend, is illusies. Maar dat is het dus niet. Dergelijke diepe zielsconnecties kan je niet gaan begrijpen en uitleggen, zoals dat je andere, ik zou bijna zeggen, normale, is normaal, maar zoals dat je alle vorige relaties gekend hebt. En hier zie je ook weer de Temperance kaart, dat hebben we ook gehad in de vrouwelijke reading. Dan hebben we de Page of Pentacles en de Five of Pentacles, dezelfde of hier. Dat zijn eigenlijk die twee, zijn de twee dezelfde. Dus het zou nog wel even duren vooraleer dat die mannelijke energie weer helemaal uit die cave, uit die grot komt. Waarom? Omdat hij eerst weer die balans moet vinden in zichzelf. En daardoor gaat hij moeten leren dat de dingen dat hij nu ervaart in zijn realiteit, in de fysieke wereld, je ziet ook die ster hier, dat hebben we ook gezien in de vrouwelijke energie, dat ja, het is eigenlijk weer iedere keer hetzelfde, weer opnieuw dezelfde boodschap. Het feit dat ze vanuit controle, vanuit vervormde energie
mannelijke energie. Altijd geprobeerd hem een wereld te gaan veranderen, te gaan sturen, te gaan controleren. Dat werkt niet meer. En dat zorgt er natuurlijk voor dat ze heel hard getriggerd worden. Maar als ze dan kijken naar de vrouwelijke energie, dan zien ze van, ja, die doet niks, of die doet minder, of die doet het anders. En dat werkt dat precies wel op een of andere manier. Dus je ziet inderdaad, ze leren vanuit een hogere bewustzijn hun eigen wereld te gaan controleren. Maar niet meer vanuit de vervormde energie, maar wel vanuit de King of Pentacles energie. In die zin dat ze hun eigen realiteit gaan manifesteren, maar vanuit de geheelde energie. En ook dat zie je ook weer, die spiegeling hier. Ze moeten ook leren wat dat betekent en hoe dat uiteindelijk dat werkt om vanuit die mannelijke en die vrouwelijke energie, dus die balans tussen die mannelijke en die vrouwelijke energie, een wereld te gaan vormgeven. En dat is de grootste uitdaging op dit moment. Omdat, ja, emoties, zeker in de mannelijke energie, dat was not done. En mannen zijn niet kwetsbaar en mannen zijn niet emotioneel. En wat dan maar ook is, dat er van beperkende overtuigingen allemaal zijn. Wat hebben we dan? Energieën, waar je mee in jouw eigen mannelijke energie, maar ook in je connectie kan werken. Universele vlammen. Transformatie, transmutatie met aartsengel Michael. Security, dus veiligheid met aartsengel Zadkiel. En ja, ik voel dat de mannelijke energie door de emoties dat ze ervaren all over the place zijn. Want de kaarten vliegen hier constant overal rond. Ja, kijk. Hier weer opnieuw die balans. Dus ze proberen echt hun eigen balans weer te vinden. En dus daardoor moeten ze doorheen die belangrijke transmutatie. Waardoor dat ze al die oude energieën gaan veranderen. Je ziet ook hier de blauwe kleur. Daar hebben we het ook over gehad in de vorige. In de vrouwelijke video. Bij de vrouwelijke energie. Ik ga het wat dichter zonder dat je het goed kan zien. Dus aartsengel Zadkiel. Met veiligheid. Dus de mannelijke energie mag zich leren veilig voelen in het voelen van die emoties. En dat vraagt natuurlijk een stuk ook transmutatie. Niet alleen van nu, maar ook uit vorige levens. Uit volledige culturen en zo verder. En hoe meer dat ze daar die balans gaan in vinden, hoe meer dat ze het ook uiteindelijk gaan kunnen gaan communiceren naar de vrouwelijke energie, naar de buitenwereld. Als je je overweldigd voelt door de connectie of gewoon in je eigen proces, adem. Ademen is altijd een hele, hele goede manier om terug in je lijf te komen. Om te gronden. Masturbatie is daar ook een ding van. Dat zijn ook dingen, technieken die ik leer in de verschillende trainingsprogramma's. Hoe dat je via je seksuele energie, je levensenergie, eigenlijk ook dingen, je lichaam kan gaan omtoveren en transformeren tot een warm magneet. Wat hebben we nog aan boodschap voor de mannelijke collectieve energie? Daar hebben we quieting the mind. Dus eigenlijk de gedachten stilleggen. En dat is ook hetgeen dat we daarnet gezegd hebben. Omdat ze nu de mannelijke energie veel te veel vanuit de gedachten en dus vanuit de mind proberen die emoties te gaan controleren. Maar het is veel krachtiger om de emoties gewoon door je heen te laten stromen. En dus via ademhaling te gaan controleren. En spirit of gratitude. Dankbaarheid voor de lessen. Dankbaarheid voor die overweldigende emoties. Dat is ook een hele krachtige tool om verder om te gaan met de groei. En je ziet er ook hier die lotus en dan hier die lotus. Hier zie je ook, dat is precies die kop of die vaas, heeft ook oren. Dus wees ook dankbaar voor de boodschappen. Vraag aan je team van, toon mij en dan hetgeen waar je meer helderheid over wilt. En dat kan zijn dat je boodschappen hoort, dat kan zijn dat je dingen ziet. Maar het zal je altijd weer vooruit helpen. Wat zijn de boodschappen nou nog kunnen meenemen aan de mannelijke energie? Divine will, ja. Let go of fear. Dus het belangrijkste dat de mannelijke energie op dit moment te doen heeft, is eigenlijk die mind, dat logische verstand, dat controleren los te laten.
in te tappen en te vertrouwen op die vrouwelijke energie. En van daaruit dan, wanneer dat de tijd weer rijp is, wanneer dat eigenlijk alle puzzelstukjes weer goed liggen, om van daaruit dan in afstemming met het hogere, met de ik ben aanwezigheid, om van daaruit dan eigenlijk jouw leven gaan vorm te geven. En dat is hetgeen wat ik ook leer in traject of in trainingsprogramma met de vlammen. De blauwe vlam is ook de vlam van de eigen wil en van de divine will. Dus van de wil van God of het universum. Of eigenlijk, zoals ik het noem, de wil van je ziel. En daar heb je de vrije keuze. Ofwel volg je jouw eigen zin, jouw eigen ego, waarin dat je met je eigen referentiekader werkt. Of je zegt van oké, ik gebruik mijn vrije wil om keuzes te maken die afgestemd zijn met mijn zielspad. Met hoe dat mijn ziel weet wat er mogelijk is. En daarvoor kun je ook de blauwe vlam gebruiken. Ik ga dat natuurlijk hier niet allemaal uitleggen, want daar is een vast trainingsprogramma voor. Maar als je dat wilt, dan kan je dat volgen of meer over lezen en ontdekken. Als je gewoon surft naar www.96vlammen.be. Dat is een volledig platform gewijd aan de universele vlammen, omdat het een heel krachtig tool is. Waar dat meer en meer mensen op mee gaan samenwerken of mee werken, omdat iedereen is tenslotte een meester en een healer van zichzelf. Ik ben aan het kijken welke boodschappen. Nee, voor nu is het voldoende. Wil je een eigen reading? Wil je eigen inzichten? Of wil je één op één werken in die zin dat je wil jouw vragen aan mij stellen? Dan kan dit op enkel via een channeling, een healing of een reading. Wil je meer leren en weten hoe je met de vlammen kan werken voor je eigen zielsgroei, meer ontdekken over de tweelingvlamdynamiek en zo verder, dan zijn er de trainingsprogramma's en de e-boekjes en mijn boek natuurlijk, 96 vlammen. Dat vind je allemaal terug op de website of onderaan de linkjes hier. En ik zie je alvast in een nieuwe video. Dag!